Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er een man is doodgeschoten bij de rotonde van Zeegu. Dat gebeurde vanochtend vroeg om 1 uur. Toen kreeg de politie een melding van een schietincident op de weg naar de luchthaven vanaf het verkeersplein Hubert Yubi Kirindongo, voorheen bekend als de rotonde van Zeegu. Er werden eenheden naar het incident gestuurd. Ook kregen ze een melding dat er 1 slachtoffer zelf naar het CMC is gegaan. Het andere slachtoffer lag bij de rotonde en bij aankomst van de politie vertoonde hij geen tekenen van leven meer. Ambulancepersoneel dat eveneens ter plaatse kwam, kon niets meer voor het slachtoffer betekenen. Er is een onderzoek begonnen, want er was in de buurt een feest. En het lijkt erop dat na afloop van het feest of tijdens het feest er ruzie is uitgebroken en dat er is geschoten. De man die aangetroffen werd, het lichaam daarvan, is Steven Zimmerman. Hij is 26 jaar oud en de politie trof meer dan 40 kogelhulzen aan. Dus de zaak is in onderzoek. Politie onderzoekt inbraak brievengat. Dat gebeurde ook vanochtend. De politie onderzoekt een inbraak waarbij onbekenden hebben ingebroken in 2 kledingzaken bij het winkelcentrum bij Brievengat. U ziet op de beelden dat de ruiten zijn ingeslagen en buiten zie je ook allerlei kledingstukken nog liggen. De politie heeft de zaak in onderzoek. Er is verder niet veel bekend over de inbraak, wat er precies is buitgemaakt en waarom die 2 zaken, maar dat wordt nog allemaal verder onderzocht. De regering doet aangifte van fraude. Dat schrijft de Extra vandaag. Er is al enige tijd geschreven over fraude die zou zijn gepleegd binnen Politour. Maar afgelopen weekend heeft premier Gilma Pek-Pisas in een programma bevestigd dat er daadwerkelijk aangifte is gedaan. Lange tijd leek dat nog niet het geval te zijn, maar Pisas zei dat op de radio. En dat betekent dat justitie moet starten met een onderzoeksproces waarna de rechter zal moeten betalen of de voormalig grote man achter Politour, die nu in de krant wordt genoemd met HJ, schuldig is aan administratieve onregelmatigheden die aan het licht zijn gekomen op basis van een audit die binnen de stichting is uitgevoerd. Er was al enige tijd in voorbereiding deze aangifte. Ook was nog niet duidelijk waarom het niet is gedaan. Maar volgens Pisas moet er daadwerkelijk duidelijk worden wat zich precies heeft afgespeeld. En of de voormalig president van Politour zich onrechtmatig heeft laten gaan en veel geld zou hebben buitgemaakt. Handtekeningenactie tegen militarisering. Die is vandaag begonnen om 11 uur 's ochtends bij het Wilhelminaplein. En dat is georganiseerd door Marlon Regales. Hij vindt dat de militarisering van het Caribisch gebied moet worden tegengehouden. En het heeft onder meer te maken met een opmerking die niet zo lang geleden binnen de IPCO werd gemaakt. Waar wij van de Extra ook aandacht aan hebben besteed. En daarin staat dat om het Caribisch deel van het Koninkrijk in de toekomst beter tegen mogelijke vijandelijkheden te beschermen, de territoriale verdediging op de eilanden moet worden versterkt, inclusief de aanwas van menskracht. Dat geldt onder meer voor de Caribische militairen onder te verdelen in de Arumil en de Kurmil. Maar ook moet er meer worden gedaan met de aanwas, wat betekent dienstplicht. Of die dienstplicht nou ooit officieel is afgeschaft, dat weten we niet. Maar Regales wil dat er niet zomaar een beslissing wordt genomen in Nederland over de jongeren hier in het Caribisch gebied. En wil met een handtekeningenactie daar deel aan die discussie nemen. We zullen van u op de hoogte brengen hoe het gaat met het aantal mensen dat die actie gaat ondertekenen. VN-rapport over ABC-eilanden, dat is geschreven door Johanna Kazana, die hebben wij in april geïnterviewd toen ze hier aanwezig was op Curaçao. Zij is resident coördinator van de Verenigde Naties en ze benoemt in een stuk de grote paradox waarmee Aruba, Curaçao en Sint Maarten worden geconfronteerd. Ze worden geclassificeerd als economieën met een hoog inkomen, maar door de oneerlijke verdeling van het inkomen binnen de eilanden is er veel armoede en eigenlijk zou de VN daar meer aan moeten doen. Maar het heeft ook te maken met de klassificatie. Dat noemt zij in haar stuk waarin ze ingaat dat het om een bepaalde
bijzondere groep eilanden gaat. Aruba, Curaçao en Sint Maarten, waarover ze zegt: de welvaart is relatief recent en gebouwd op een smalle economische basis. En dat is een kwetsbare situatie, prachtige eilanden, kwetsbare economieën en de VN wil er meer voor doen. Vakbond Doen in een nieuw gebouw, dat werd dit weekend gevierd. Het 6-jarig bestaan van Doen werd gevierd in het nieuwe kantoor aan Vredenberg. Er waren veel mensen aanwezig en er werden ook door Doen 2 nieuwe projecten gepresenteerd. De eerste gaat over Mijn Gezondheid, Onze Veerkracht. En de tweede over Ken je rechten. Daarover zal binnenkort meer worden bekendgemaakt. Doen bereidt zich nu voor op de rechtszaak die op 20 juli zal beginnen. Ze moeten dan voor de rechter verschijnen. En dat is een zaak waarbij ze strijden voor eerlijke verdeling. Ook eerlijke behandeling van de docenten binnen het administratieve gedeelte van de overheid. De overheid kan niet docenten achterstellen. Chauffeur overleden in Bandabouw, dat gebeurde zaterdagochtend. Er was opnieuw een verkeersdode te betreuren op het eiland. Dat gebeurde op zaterdag 4 juli om 5:15 ochtends kreeg de politie een melding van een ernstig verkeersongeval aan de Grote Berg. Er was een zware aanrijding geweest en de mannelijke bestuurder van een auto raakte ernstig gewond. Hij is naar het ziekenhuis gebracht en uiteindelijk is hij overleden. Het gaat om Roderick Winster, geboren op 26 mei 1987 in Nederland. Ook daar is verder onderzoek naar gedaan wat zich precies heeft afgespeeld. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Bijzondere situatie, zondagochtend vroeg toen een bestuurder bij de Indicoweg de zee in reed. De politie moest eraan te pas komen, want een witte Nissan Frontier pick-up was in zee terechtgekomen. Volgens de informatie die ter plaatse werd verkregen, verloor de bestuurder om onbekende reden de controle over het stuur, waarna het voertuig in het water belandde. En uiteindelijk moest de politie komen en er moest een kraanwagen worden opgeroepen om assistentie te verlenen. En uiteindelijk wist hij de auto uit de zee te halen. Ongeluk bij Caia Damasco, dat gebeurde afgelopen weekend. 2 voertuigen op de Caia Damasco knalden tegen elkaar op omdat ze een van de 2 geen voorrang verleende. Het gaat om een Hyundai i10 en een Toyota. De Toyota reed na de impact door en kwam pas op flinke afstand van de botsing tot stilstand tegen een aardewal. De vrouwelijke bestuurder van Toyota raakte gewond. De 2 Nederlandse toeristen die in de andere auto zaten kwamen ongedeerd uit het ongeval. En dan is er dit weekend ook nog een vrouw bedreigd in haar huis aan de Caracas Baaiweg. Het leek eerder om een overval te gaan, maar toen de politie duidelijk kreeg wat zich precies had voorgedaan, blijkt dat er een donkerkleurige auto bij de woning was gestopt, waarna een man gewapend met een vuurwapen de vrouwelijke bewoonster had bedreigd. Na zijn daad verliet hij de plaats. De vrouw rende vervolgens naar een nabijgelegen bedrijf om hulp te vragen. De politie heeft de zaak in onderzoek en zal het onderzoek voortzetten. Er is veel gebeurd afgelopen weekend, maar ook positief nieuws. Want Curaçao is kampioen van de Senior League Caribbean. En dat is afgelopen zaterdag om 4 juli in het Theodau Ballpark gebeurd. Er was veel publiek aanwezig. Het was de finale die gespeeld werd. Curaçao heeft alles gewonnen hier op Curaçao en mag daardoor het Caribisch gebied vertegenwoordigen op de Senior League Wereldkampioenschap in South Carolina van 1 tot en met 8 augustus. En zoals gezegd, Curaçao-Pabau bleef het gehele toernooi ongeslagen. Het team won 3 wedstrijden in de reguliere ronde, de halve finale op vrijdag tegen Curaçao-Pariba en de grote finale tegen Puerto Rico. En daarmee heeft Pabau daadwerkelijk Curaçao goed vertegenwoordigd.
Wij gaan tot slot nog naar internationaal nieuws. Want Venezuela heeft niet geïdentificeerde lichamen na de aardbevingen begraven. Het gaat om meer dan 150 lichamen die niet geïdentificeerd konden worden. En die zijn in een lange rij afzonderlijke graven op een begraafplaats in Venezuela begraven. Het gaat om slachtoffers van de aardbevingen die het land troffen op 24 juni. En daarbij zijn zeker meer dan 3000 mensen om het leven gekomen. De graven, die zijn alle, dus de overledenen zijn één voor één gefotografeerd. En men hoopt uiteindelijk nog erachter te komen om wie het daadwerkelijk gaat. De situatie in Venezuela is erg tragisch. De omvang die is nu pas zichtbaar. Het is natuurlijk al enige tijd geleden, maar elke keer blijkt maar weer hoeveel gebouwen daadwerkelijk beschadigd zijn en wat een enorme tragedie het heeft voor gezorgd. We bidden voor Venezuela en we zijn er morgen weer. Het allerbeste, tot ziens, tot morgen, dag.